Gemeente Goes wil dat asielzoekers ieder maximaal 3 maanden in Zeelandhallen blijven. Want andere locaties zouden kwalitatief betere opvang kunnen bieden. En verder in deze Zeeland nu. Gedeeltelijke verkoop levert 150 miljoen op. En ook de oliebollen straks duur betaald. Goedenavond. De doorstroom van vluchtelingen uit de Zeelandhallen kan een probleem worden. De gemeente Goes wil dat vluchtelingen niet langer dan 3 maanden ieder in de noodopvang verblijven. En dat is nog steeds een belangrijke voorwaarde voor verlenging van hun verblijf in de hallen. Waar moeten die mensen naartoe? Want al die opvanglocaties zitten vol. Ja, dat is zo. Maar er zijn natuurlijk opvanglocaties die een iets betere kwaliteit in zich hebben. Dus het lukt wel om mensen door te laten stromen. Maar ik heb wel het idee dat het goed is om daar steeds aandacht voor te blijven vragen. Om op die manier ook het COA daar scherp op te houden. Er zitten 320 vluchtelingen in de noodopvang in de Zeelandhallen. Allemaal alleenstaande mannen, voornamelijk uit Syrië, Jemen en Turkije. Vanwege de veiligheid en de privacy mogen we ze niet herkenbaar filmen. De vluchtelingen slapen in deze zogeheten bedstays. We zien hier de bedstays. Dit zijn de slaapruimtes van onze bewoners. Zoals je ziet slapen ze onder en boven. Hier een voorbeeld van hoe het eruit gaat zien met een bedplank. Dat is een extra versteviging. Hieronder zien we nog geen bedplank. Laat zien. Dan ziet u dit. En dan ziet u een soort van hangmat idee. En dat is niet de bedoeling eigenlijk? Nee, dat is niet de bedoeling. Het COA wil de matrassen dus verstevigen met bedplaten. En ook komen er meer douchecabines en toiletten en meer recreatiemogelijkheden voor de vluchtelingen. Het zijn voorwaarden die de gemeente Goes stelt aan de verlenging van de noodopvang in de Zeelandhallen. Een andere belangrijke voorwaarde is dus doorstroming van mensen na 3 maanden. En bij de Zeelandhallen in Goes staat politiek verslaggever Marcel de Kranen. Marcel, vorige week dinsdag zijn er nog een paar 100 asielzoekers uit de Zeelandhallen vertrokken, doorgestroomd. Dus is die doorstroming, is dat dan echt zo'n probleem op dit moment? Ja, toch wel hoor. Kijk, die groep van 400 mensen die vorige week is weggegaan, die zaten daar nog geen 1,5 week. Daar was ook van bekend dat ze weg zouden gaan. Het gaat nu om de groep die er al zat, de groep van 320 mensen. En die hier nog steeds zit en die je ook achter mij ziet staan. Ik heb vanmiddag nog even contact gehad met het COA. En het COA zegt, ja kijk, we krijgen er wel locaties bij. Zoals bijvoorbeeld dat cruiseschip in Velzen-Noord, in Noord-Holland. Maar er gaan ook locaties af. Ik sprak hier net met de mensen en die zeggen, ja, voor ons is het ook zeker niet prettig om hier te verblijven. Sanitaire omstandigheden zijn slecht. Iemand liet een foto zien van een koelkast waar een rat onderuit kwam. En ze wilden ook echt dat we dat even onder de aandacht zouden brengen. Dus ja, een langer verblijf dan 3 maanden hier is voor niemand prettig. Dus de nood is nog hoog. Ja, eind november moet het COA voldoen aan die kwalitatieve voorwaarden. Dat Goes zegt, het moet wel goed zijn. En als dat nou niet lukt, gaan de Zeelandhallen dan dicht voor die asielzoekers? Nee, dat gaat niet gebeuren. Juridisch gezien kan dat trouwens wel. De gemeente kan zeggen, we sluiten het. Maar alle betrokken partijen, Den Haag, het COA, Goes zelf en niet in de laatste plaats deze mensen hier achter mij, ja, die hebben er natuurlijk belang bij dat alles in goed overleg gebeurt. Toch stelt de gemeente voorwaarden en dat doen ze eigenlijk om om het COA ook scherp te houden. En ook om te zorgen dat die leefomstandigheden hier, dat die toch ook zo optimaal mogelijk blijven, ja, voor zover dat kan. Oké, Marcel de Kranen, dank je wel. En vandaag werd ook bekend dat de gemeente Sluis 40 vluchtelingen gaat opvangen in een voormalige sporthal in Aardenburg. En ook dat de crisisnoodopvang in de oude bibliotheek van Terneuzen wordt verlengd. Allebei tot eind dit jaar. En dat gebeurt na de noodoproep van het kabinet voor extra opvangplaatsen. De naam PESEM verdwijnt uit Zeeland, want een groot deel van de energiemaatschappij wordt verkocht aan het grote Tsjechische energieconcern EPH. De Tsjechen betalen 150 miljoen euro. Bij de verkoop gaat het onder meer over de handel in energie en ook over de helft van de gasgestookte Sloescentrale. De kerncentrale in Borselen blijft wel van de PESEM. Alles wat na de grote verkoop overblijft gaat dus niet meer verder onder de naam PESEM, maar onder de naam ZEH-NV. En ZEH staat dan voor Zeeuwse Energiehoudstermaatschappij. Over het hoe en waarom van de verkoop is morgen een persbijeenkomst waarin betrokkenen meer duidelijkheid en details geven.
De provincie Zeeland gaat omgekeerde vlaggen op provinciale wegen actief verwijderen. De belangrijkste reden daarvoor is de verkeersveiligheid, zegt de provincie. Volgens gedeputeerde Harry van der Maas was het nooit toegestaan om vlaggen op te hangen langs de wegen. Maar hij wilde naar eigen zeggen het protest wat tijd en wat ruimte gunnen. Rijkswaterstaat heeft al eerder vlaggen verwijderd op hun wegen. Vlaggen die op eigen terrein staan, die mogen natuurlijk wel blijven hangen. Gure wind en hoge golven, maar ondanks het herfstachtige weer genieten vakantiegangers nog volop van het strand. Het is vandaag de dag van het toerisme en juist die toeristen die weten deze slaaphuisjes in Domburg nog te vinden. De huisjes zitten nu aan het einde van het seizoen nog allemaal vol, want ook nu is het genieten. Because the beach is wonderful, it's a rough sea and we like it. We like bike riding and it's okay. Een lekkere nazomer is het niet, want de toeristen dragen inmiddels warme truien, vesten en sokken. En ze hebben ook een kacheltje aangezet. Inside it's normal clothes, it's okay. Drink tea. Oliebollenbakkers kunnen er niet omheen. De klant zal met oud en nieuw meer moeten gaan betalen voor een oliebol. We hebben te maken met een grondstoffenprijsstijging. We hebben te maken met de energiestijging. En voornamelijk de prijs van de olie en de verpakkingen stijgen heel erg hard. De oliebollen van Gijs en Mien uit Goes zijn daarom 15 cent per stuk duurder dan voorheen. Hierdoor krijgt de oliebol wel een andere status. Het wordt een luxe product. Altijd zullen de mensen geld voor over hebben, zeker op 31 december. Alleen de voorverkoop zal minder worden. Mensen begrijpen de prijsverhoging, maar stellen wel grenzen aan wat een oliebol per stuk volgens hen mag kosten. 75 cent voor een oliebol? Misschien €1. Nou, 1,50 vind ik wel een goede prijs. Zeker wel. Als ze dan 2, 3 euro per stuk zijn, whatever. Wat maakt dat dan weer uit als je dat 1 keer per jaar doet? De meeste bakkers zeggen half oktober een besluit te nemen over de definitieve prijs van de oliebol. Hieronymus van Touw van Seroskerke in Stavenisse versuikert tenminste zijn graftombe. Een opknapbeurt is hard nodig en dat kan nu omdat de provincie er ruim 4 ton voor heeft uitgetrokken. En daarmee lijkt het witmarmeren grafmonument gered. Hij was heer van Stavenisse, dus eigenlijk bezat hij Stavenisse, eigenlijk al het land en heel veel gebouwen. En zodoende was hij heel belangrijk voor Stavenisse. Ook voor de opbouw, want hij heeft hier heel wat dingen opgericht. De kerk was er al wel, maar hij heeft zelf ook een slot en een meestoof en hij heeft ook nog een polder ingepolderd. Dus hij is wel heel goed geweest ook voor de Stavenissenaren in die tijd. Nou, hier ligt hij dan. Hieronymus van Touw van Seroskerke. Een imposant grafmonument waar speciaal een kapel voor gebouwd werd achter de preekstoel van het oude kerkje. Volgens deskundigen is het een van de mooiste grafmonumenten van ons land. Het grafmonument is gemaakt door Rombout Verhulst. We zeggen altijd de Rembrandt onder de beeldhouwers van Nederland. En dit is waarschijnlijk echt zijn mooiste werk. Dus echt de nachtwacht van Rembrandt. Zo omschrijven we het. Het was overigens niet vanzelfsprekend dat elke ambachtsheer na zijn dood een grafmonument kreeg. Het was namelijk voor die tijd erg kostbaar. Maar de weduwe van deze ambachtsheer die had gewoon echt heel veel geld. En die heeft het kunnen betalen. Maar die had ook kennis aan Rombout Verhulst. Dus ze kende die persoon ook en ze kon het betalen. Door het optrekkende zoute water uit de grafkelder onder het monument en de watersnoodramp van 53, waarbij de kerk volledig onder water heeft gestaan, is het monument in slechte staat. Dat kan je wel zien aan wat stukjes die afgebroken zijn in de loop der tijd. Maar er beginnen ook wat vlekken op te komen en het monument is echt aan het versuikeren, zoals ze dat noemen. Hier zie je stukken van de achteruitgang. Hier heb je al bruine vlekken. En van de versuikering is het echt heel goed te zien, want dan wordt het marmer helemaal wit. En dat is hier heel goed te zien. Hier heb je het echt helemaal versuikerd. En hierboven zie je ook nog stukken die afgebroken zijn. Het is daarom belangrijk dat het monument zo snel mogelijk helemaal gerestaureerd wordt. Omdat die versuikering zo erg is dat er straks nog veel meer stukken af gaan vallen. En dat kunnen we gewoon niet hebben. Het moet echt op tijd moet dat versuikerd tegengegaan worden. Dus daarom moet het echt nu gebeuren. Deze subsidie maakt dat mogelijk. De hervormde gemeente Stavenisse is er blij mee. Want als we deze toezegging niet hadden gekregen, dan hadden we het beeld niet kunnen laten restaureren.
En het zou heel erg zonde zijn voor de toekomst, want we willen het wel bewaren voor de toekomst. De werkzaamheden duren zo'n 2 jaar en daarna kan het publiek het monument weer in zijn volle glorie komen bewonderen. Vandaag waren er best in Zeeland nog een aantal aardige opklaringen met wat zon. Maar in de loop van de middag kwamen de eerste donkere wolken al binnendrijven. En dat is de voorbode van een paar serieuze regenbuien die eraan komen. Soms ook met windstoten, hagel en onweer. En dat is ook de reden dat het KNMI voor onze provincie code geel afkondigt voor vanavond en morgen. Meer daarover ziet u op onze website. En tot zover deze Zeeland Nu. Meer Zeeuws nieuws, bijvoorbeeld dus over code geel, op onze site. Nog een hele fijne avond en graag tot morgen.